Dit is hem, mij noemer 11, Dirk Fabriek. Juster ried hij zijn laatste rondjes in Roden op het WK van Lonnenteams. Together met Theo Pijper en Romano Hummel die hij op jacht naar zijn allerlaatste medaille. En dat slagen, de Jobbe Geerster sluit zijn carrière af met brons, achter Duitsland en Frankrijk. Het zit erop, hè? Ja, ik wil allerlaatste wedstrijd. Mooie carrière gewoon en nu sluiten we toch nog mijn medaille af. Met zijn 22 jaar is hij nog een jong kerel. Maar toch zit hij al zo'n 20 jaar op een motor. Ja, voor mij toen ik 4 toen kreeg ik bij de eerste boulderket. Dan reden we wat in de tuin om. En ja, toen het 4 week voor mij voor het eerst in een WK. En toen ben je de hele Europa wat trots was. Hij nog wat jonger en ja, het was mooi best. Hij won haast alles wat er te winnen valt. Waar het liefst 3 keer treden op een EK. Het enige wat ontbreekt is een individuele haardprijs. Maar dat is misschien ook wel direct het minste puntje. En dat je net die echte titel alleen nog, zeg maar. Met team, wat wakker goud. En wereld en brons en zilver. Maar ja, nooit die individuele titel. Dat is wel jammer. Dit hier had Fabriek definitief de knoop doorhakt. Zijn carrière weer lang en mooi. Maar het is nooit die het verhoorde dingen. Ik heb mijn grootste blessure met mijn rug eigenlijk nooit waar het niveau halen wat ik diende. Ja, toen vader hier naar op het einde van het seizoen enkel en dit hier alleen maar achter de feit naar om. Ik zit nu volle jaar er. Ja. Toen had ik gedacht, is dit het nou wel, zeg maar, om zo trots te gaan. Ja, mooi gezin. Mijn zoon daar is een 4, dus dan wil ik daar wat mee beginnen. En dan denk ik dat mijn groente. Mijn zoon dan, die wil eerst wat kras en dan misschien komen we hier nou weer in terug. Je weet het net, hè? Nou maar wacht je op Fabriek Junior.